Goedendag, fijn dat u er bent. Goedendag, dank voor de uitnodiging. Hoe heet u? Mijn naam is Lotte. Waar komt u oorspronkelijk vandaan? Ik kom uit Griekenland. Sinds wanneer woont en werkt u in Nederland? Ik woon al 2 jaar in Nederland. Waar woont u nu? Ik woon nu in Amsterdam. Waar werkt u nu? Ik werk als assistent aan de universiteit. En waarom zoekt u een nieuwe baan? Omdat ik mijn werk niet leuk vind. Waarom wilt u bij dit bedrijf werken? Omdat ik graag in een team werk. In welke afdeling wilt u werken? Ik wil graag in de marketing werken. Heeft u al werkervaring? Ja, ik heb al werkervaring opgedaan. Waarom bent u geïnteresseerd in deze functie? Deze functie past goed bij mijn ervaring. Hoe goed spreekt u Nederlands? Ik spreek Nederlands op A2-niveau. Sinds wanneer leert u Nederlands? Ik leer Nederlands sinds ongeveer 2 jaar. Waar hebt u Nederlands geleerd? Ik heb Nederlands in cursussen en in het dagelijks leven geleerd. Leert u nog actief Nederlands? Ja, ik leer regelmatig Nederlands. Hoe vaak leert u per week? Ik leer meerdere keren per week. Leert u liever alleen of in een cursus? Ik leer graag gecombineerd, in de klas en alleen. Spreekt u op het werk Nederlands? Ja, ik spreek op het werk Nederlands. Gaat spreken u makkelijk af? Soms wel, soms is het nog lastig. In welke situaties is het moeilijk? Lastige gesprekken en vakwoorden zijn moeilijk. Begrijpt u werkinstructies in het Nederlands? Ja, meestal begrijp ik ze goed. Vraagt u als u iets niet begrijpt? Ja, ik vraag altijd door. Bent u niet bang om te vragen? Nee, vragen helpen mij leren. Kunt u e-mails in het Nederlands schrijven? Ja, ik kan eenvoudige e-mails schrijven. Schrijft u ook langere teksten? Nee, lange teksten zijn nog lastig. Kunt u formulieren in het Nederlands invullen? Ja, met wat tijd lukt dat? Leest u Nederlandse teksten? Ja, ik lees eenvoudige Nederlandse teksten. Leest u ook vakteksten? Nee, vakteksten lees ik alleen met hulp. Begrijpt u gesprekken in het team? Ja, ik begrijp de meeste gesprekken. Zijn er dialecten die moeilijk zijn? Ja, dialecten vind ik lastig te verstaan. Hoe reageert u bij misverstanden? Ik vraag om uitleg. Spreekt u ook aan de telefoon Nederlands? Ja, ik praat ook aan de telefoon Nederlands. Is telefoneren moeilijk voor u? Ja, bellen is vaak lastig. Oefent u het telefoneren? Ja, ik oefen dat bewust. Hebt u een taalcertificaat? Ja, ik heb een A2-certificaat. Wilt u een hoger niveau halen? Ja, ik wil B1 of B2 halen. Leert u grammatica? Ja, ik leer regelmatig grammatica. Vindt u grammatica moeilijk? Ja, Nederlandse grammatica is moeilijk. Leert u ook woordenschat? Ja, ik leer elke dag nieuwe woorden. Schrijft u nieuwe woorden op? Ja, ik schrijf ze in een schrift. Herhaalt u deze woorden? Ja, ik herhaal ze regelmatig. Leert u Nederlands met apps? Ja, ik gebruik ook leerapps. Kijkt u Nederlandse films of series? Ja, soms kijk ik series in het Nederlands. Begrijpt u die goed? Nee, niet alles, maar steeds meer. Luistert u naar Nederlandse podcasts? Ja, ik luister graag naar eenvoudige podcasts. Helpt het luisteren u? Ja, dat helpt mij veel. Hebt u geduld met uzelf? Ja, ik weet dat leren tijd kost. Bent u gemotiveerd om verder Nederlands te leren? Ja, ik ben erg gemotiveerd. Gebruikt u Nederlands ook privé? Ja, ik spreek Nederlands met vrienden. Vindt u Nederlands leren leuk?
Ja, meestal vind ik het leuk. Bent u soms gefrustreerd? Ja, soms raak ik gefrustreerd. Geeft u dan op? Nee, ik ga door. Denkt u dat uw Nederlands beter wordt? Ja, ik zie elke maand vooruitgang. Wilt u Nederlands op het werk verbeteren? Ja, dat is heel belangrijk voor mij. Kunt u zich voorstellen dagelijks Nederlands te gebruiken? Ja, dat doe ik al. Ziet u Nederlands als een kans? Ja, Nederlands is een grote kans voor mij. Bent u bereid op het werk verder te leren? Ja, heel graag. Zou u taalkursussen naast uw werk volgen? Ja, dat zou ik doen. Denkt u dat uw Nederlands genoeg is voor deze functie? Ja, voor het begin is het genoeg. Wilt u zich verder verbeteren? Ja, zeker. Vanaf wanneer kunt u bij ons beginnen? Ik kan volgende maand beginnen. Heeft u een opzegtermijn? Ja, mijn opzegtermijn is 4 weken. Zoekt u een fulltime of parttime baan? Ik zoek een fulltime baan. Bent u flexibel met werktijden? Ja, ik ben flexibel met werktijden. Kunt u soms overuren maken? Ja, soms overuren maken is voor mij oké. Wilt u op kantoor of thuis werken? Ik werk graag op kantoor. Kunt u ook thuis werken? Ja, deels thuiswerken kan ik me voorstellen. Hoe belangrijk is teamwork voor u? Teamwork is erg belangrijk voor mij. Werkt u liever in kleine of grote teams? Ik werk liever in kleine teams. Hoe gaat u om met conflicten in het team? Ik bespreek problemen rustig en open. Kunt u goed feedback ontvangen? Ja, feedback helpt mij beter te worden. Geeft u ook feedback aan collega's? Ja, als het passend is. Hoe gaat u om met fouten? Ik neem verantwoordelijkheid en leer ervan. Kunt u prioriteiten stellen? Ja, ik kan taken goed prioriteren. Werkt u liever met duidelijke instructies? Ja, duidelijke instructies helpen mij. Kunt u ook zelf beslissingen nemen? Ja, dat kan ik. Hoe organiseert u uw werkdag? Ik plan mijn taken in de ochtend. Gebruikt u digitale tools op het werk? Ja, ik gebruik agenda en takenlijsten. Heeft u ervaring met presentaties? Ja, ik heb simpele presentaties gemaakt. Voelt u zich daar zeker bij? Ja, met voorbereiding voel ik me zeker. Hoe gaat u om met tijdsdruk? Ik blijf rustig en werk stap voor stap. Kunt u meerdere taken tegelijk doen? Ja, dat is voor mij mogelijk. Werkt u nauwkeurig en zorgvuldig? Ja, ik werk heel zorgvuldig. Hoe belangrijk is orde voor u? Orde is belangrijk voor mij. Komt u afspraken altijd na? Ja, ik kom afspraken altijd na. Heeft u ervaring met klantcontact? Ja, ik had vaak klantcontact. Hoe beschrijft u uw werkstijl? Mijn werkstijl is gestructureerd en rustig. Bent u open voor nieuwe taken? Ja, nieuwe taken motiveren mij. Wilt u zich intern verder ontwikkelen? Ja, ik wil me intern verder ontwikkelen. Zijn trainingen interessant voor u? Ja, trainingen zijn erg interessant voor mij. Kunt u zich een proeftijd voorstellen? Ja, een proeftijd is prima voor mij. Heeft u vragen over de arbeidsvoorwaarden? Ja, hoe lang duurt de inwerkperiode? Wilt u iets over het team weten? Ja, hoe groot is het team? Is een lang dienstverband belangrijk voor u? Ja, ik zoek een vaste baan. Wat verwacht u van ons als werkgever? Ik verwacht duidelijke communicatie en steun. Heeft u al in deze branche gewerkt? Nee, in deze branche heb ik nog niet gewerkt. Kent u onze producten goed?
Nee, ik ken ze nog niet goed. Weet u hoe een typische werkdag bij ons eruit ziet? Nee, dat weet ik nog niet precies. Heeft u ervaring met deze software? Nee, met deze software heb ik geen ervaring. Denkt u dat u dat snel kunt leren? Ja, ik denk dat ik het kan leren. Heeft u ooit medewerkers aangestuurd? Nee, dat heb ik nog niet gedaan. Kunt u zich voorstellen dat in de toekomst te doen? Ja, dat kan ik me voorstellen. Werkt u graag onder druk? Nee, onder grote druk werk ik niet graag. Kunt u toch met druk omgaan? Ja, tot op zekere hoogte wel. Weet u hoe u prioriteiten stelt? Ja, dat weet ik. Hebt u daar altijd succes mee? Nee, niet altijd. Bent u zeker in het contact met klanten? Ik weet het niet. Dat hangt van de situatie af. Hebt u al moeilijke klantgesprekken gevoerd? Nee, zulke gesprekken had ik nog niet. Denkt u dat u dat zou kunnen? Ja, met steun zou ik dat kunnen. Kent u onze interne processen? Nee, die ken ik nog niet. Is dat een probleem voor u? Nee, dat is geen probleem voor mij. Weet u hoe lang de inwerkperiode duurt? Nee, dat weet ik niet. Wilt u daar informatie over krijgen? Ja, dat interesseert me. Heeft u ervaring met projectwerk? Ja, een beetje ervaring heb ik. Was dat een grote verantwoordelijkheid? Nee, eerder een kleine verantwoordelijkheid. Kunt u goed omgaan met kritiek? Ja, meestal wel. Waren er situaties waarin dat moeilijk was? Ja, soms was dat lastig. Weet u waarom dat lastig was? Nee, dat kan ik niet precies zeggen. Werkt u liever met duidelijke regels? Ja, duidelijke regels helpen me. Kunt u ook zonder duidelijke regels werken? Ik weet het niet. Dat vind ik lastig. Hebt u ooit een fout gemaakt met gevolgen? Ja, dat is gebeurd. Kunt u daarvan leren? Ja, daar heb ik veel van geleerd. Hebt u altijd meteen een oplossing? Nee, niet altijd. Wat doet u dan? Dan vraag ik om hulp. Vindt u dat makkelijk? Ja, om hulp vragen gaat me makkelijk af. Weet u wat uw grootste kracht is? Ik denk dat mijn betrouwbaarheid een kracht is. Weet u ook wat uw zwakte is? Ja, soms ben ik te voorzichtig. Bent u zich daarvan bewust? Ja, dat weet ik. Werkt u eraan? Ja, ik werk eraan. Kunt u uzelf goed inschatten? Ik weet het niet altijd precies. Vindt u dat erg? Nee, ik vind dat normaal. Heeft u nog vragen voor ons? Ja, ik heb nog een paar vragen. Graag, stel uw vragen. Hoe ziet een normale werkdag eruit? Een normale werkdag is goed gepland en afwisselend. Werken de medewerkers vooral in een team of alleen? De medewerkers werken meestal in een team. Is er een inwerkperiode voor nieuwe medewerkers? Ja, er is een uitgebreide inwerkperiode. Wie is mijn directe contactpersoon in het begin? Uw contactpersoon is de teamleider. Zijn er kansen voor bijscholing? Ja, we bieden regelmatig trainingen aan. Dat klinkt heel goed. Heeft u nog meer vragen? Nee, op dit moment niet. Dan wil ik u graag een terugkoppeling geven. Graag. We willen u graag aannemen. Echt? Dat maakt me erg blij. U kunt vanaf volgende maand bij ons beginnen. Ja, dat past heel goed voor mij. We sturen het contract per e-mail. Dank u voor het vertrouwen. Dank u voor het prettige gesprek. Ik dank u ook. Ik wens u een fijne dag. Dank u. Hetzelfde. Tot ziens. Tot ziens.